Zo, Bas gaat controleren hoe dik het ijs is. Hij is dan gaan bellen, dus hij gaat direct telefoneren ten onder. Nou, Bas. Oeh. Hoor het kraken. Slecht teken. Vragen dat Vlomis een patrol overheen rijdt. Die komt er net aan. Met de amfibie erop rijden? Ja, eigenlijk wel, hè? Dat durf ik wel aan. Ja. Hier durf ik toch wel aan om te stampen, want hier... Oh. Een gat. Het is niet zo heel dik. Nee. Nou, hoe gaan we doen, Milo? Althans, ja. Proberen. Nou ja, eigenlijk wou ik gaan schaatsen. Alleen aangezien jij gisteren zo al door het ijs heen was gezakt, lijkt me nog niet zo'n goed plan. Maar misschien dat Argo, die kan de bodemdruk wel iets beter verdelen. Ja, vooral met al die achterwielen. Eens kijken dat die er wel overheen kan rijden zonder doorheen te zakken. Lekker. Je kunt het proberen, hè. Het heeft wel gedooid vandaag, maar ja. Hij blijft in ieder geval drijven. Hopen. Drijven blijft hij sowieso. Goed dan. Kun jij goed zwemmen, Bas? Nee, ik kan niet zwemmen. Oké, ik ook niet. Je breekt alles kapot, jongen. Je bent een ijsbreker. Ja. Dat is best een dik ijs. Ja? Ik kon geen grip op de ijs, hè? Nee. Dan moet hem hier maar laten liggen, denk ik. Ik zeg, volgens mij krijg je hem er niet meer uit. Of moet die schots hiervoor weghalen? Milo? Hè? Ja, hij schots hiervoor weghalen. Ja, maar ik kan nog steeds al een beetje varen. Hij drijft wel nou hier. Ja. Dat hij er niet meer uit zou komen. Nee, ik denk die zijn we kwijt voor het rest van de winter. Ja, maar dat was wel een redelijk schuin kantje toch. Ik denk ik ga achter maar in de hoek zitten voordat hij zo in één keer omtuimelt terug in het water. Was wel leuk geweest. En koud ook. Nee, eigenlijk kan nu maar over het ijs is te dun. Ja, we moeten het later nog maar een keer proberen van de winter. Het zal vast nog wel een keer gaan vriezen. Het is wel te hopen. Ja, we hadden zoveel sneeuwpret eigenlijk vandaag gepland, maar ja, kijk maar. Sneeuw is weg. Er ligt gewoon geen sneeuw meer.